Dit eiland wie altijd onbewennen, maar een ierlien kwam Yvonne en Esther hier te wenjen. Ze pleetsten een tiny house op haar eiland bij Broeksterwaard. Het Lietse huske waar destijds pleetst, maar er stier nog niet in. Nou, een ier later is er van alles verloren. En wen je de vrouwen nog altijd met alle willen op het no bewennen eiland. Eigenlijk heel erg goed. Want we zitten nu droog en warm en de tiny house wordt steeds mooier. En hier op het eiland wordt het ook steeds mooier. En we hebben nog heel veel plannen, dus... De grootste veranderingen, ik denk toch wel, we hebben een pad gekregen, sowieso. Dat is denk ik een van de grootste veranderingen. Dus we kunnen nu met droge voeten het eiland bereiken. Dat is heel fijn. Ja, en voor de rest doe je gewoon allemaal wat kleine dingetjes eromheen. En dat wordt dan steeds meer. De kachel van het tiny house is verliezen wieken pleetst. Het wie petieten een koude winter op het eiland. Maar dat vonden de vrouwen net slim. Beetje primitief leven vinden we niet erg. We hebben ook heel lang in tenten gewoond, dus we zijn wel wat gewend. We hebben het natuurlijk niet zo snel koud. We hebben ook snel de deur open eigenlijk, 's avonds. Maar we hebben ook net een vloer gekregen, dus daar zijn we ook heel blij mee. Dus zo wordt de tiny house steeds een beetje meer mooier en huiselijker. Yvonne en Esther hadden heel wat meemakken. Maar er is één hichtepunt. Wat ik wel heel bijzonder vond, was het toneelstuk Lietse Janken op ons eiland. Dat vond ik echt wel, dat ik dacht omdat dat hier echt gebeurd is. Dus dat vond ik wel heel leuk om mee te maken. Ja, en gewoon, alles eigenlijk. De beestjes die hier rondlopen, dat is gewoon allemaal gewoon heel leuk. Vakantie vieren op eigen eiland. Ja. En of de vrouwen het nog naar het zin hebben, daar bestaan geen twijfels over. Bij de ingang hebben we een picknickbankje en daar komen heel vaak fietsers. En die zeggen dan van, houden jullie het nog wel vol en hoe doen jullie dat dan in de winter? Want die hebben volgens mij helemaal een beeld dat wij hier helemaal wegvriezen. Ja. En terwijl we gewoon stroom hebben en water en warmte. Dus het is prima vertoeven hier.